Met dit filmpje is de campagne van de Innovatie Awards voor de landbouwers gelanceerd. De provincie vraagt tijdens een startevent in het provinciehuis extra aandacht voor innovatie. De landbouwers zijn dagdagelijks eigenlijk toch wel met vernieuwing bezig, maar ontbreekt het hun dikwijls aan tijd, ook aan financiële middelen om zo'n idee effectief ook uit te voeren. Wij hopen met de Innovatie Award dat wij die extra steun in de rug kunnen geven, zodanig dat zij toch zo die ideeën zullen brengen en zullen uitvoeren. Volgens innovatiemanager Jolanda Heijstek is innovatie in de land- en tuinbouwsector van groot belang. Als ik het heb over innovatie, gaat het echt over het bieden van het creëren van meerwaarde. En ik wil daar geen onderscheid in maken dat of productinnovatie of procesinnovatie of bedrijfsinnovatie het belangrijkste is. Het is allemaal van belang. Zonder innovatie, dus nieuwe ontwikkelingen, komen we economisch gezien niet verder. En voor die innovatie maakt de provincie een budget van maar liefst €25.000 vrij. Het geld zal gaan naar 5 creatieve ideeën. Land- en tuinbouwers krijgen tot maart volgend jaar de tijd om projectvoorstellen in te dienen. Een professionele jury zal uiteindelijk beslissen welke 5 ideeën geconcretiseerd zullen worden. Innovatie is eigenlijk het speerpunt om vooruit te gaan in de economie. Om vooruit te gaan met nieuwe producten, vooruit te gaan met nichemarkten te bewandelen, zodanig dat je diversifieert ten opzichte van andere bedrijven. Een goed project moet eigenlijk inspiratie zijn voor andere ondernemers om het ook te doen. Ten tweede is een goed project voor mij een project dat ergens een verschil gaat maken. Zij het in de vermarkting van producten, in de productiewijze, in een van de domeinen eigenlijk van ondernemerschap. En ten derde zou ik zeggen, een goed project moet niet alleen een project zijn waar een droom in zit, maar het moet ook een praktische grond raken. Het moet concreet zijn. We moeten iets kunnen doen op relatief korte termijn. Een winnend project van de Innovatie Award 2009 is dat van fruitteler Mark Jacobs. Hij ontwikkelde deze perenbladflow zuigspuitmachine. We zijn dus al 30 jaar fruitkweker en wij hebben dus, zolang als mijn carrière duurt, al problemen met vlooien. En daarom zocht ik een oplossing voor minder pesticiden te spuiten. En ik denk dat ik met dit project een afdoend antwoord daarop heb. Vooraan de machine hebben we een krachtige ventilator die op hoge snelheid draait, waardoor hij krachtig de lucht in de zeilen blaast door de bomen en hij pakt de vlooien mee. De volwassen vlooien die komen terecht in deze bak en de overtollige vloeistof wordt ook terug in de ton gezogen. Naast de perenbladflow zuigspuitmachine won Mark in 2009 ook de Innovatie Award met de Koelcel met ingebouwde perendouche. Is dus ook ontstaan doordat we problemen hadden met het inkoelen van de peren, dat we na de winter gele peren uithalen. De bedoeling is dat de peren harder en groener blijven en de cel werkt als volgt. Onder de cel bevindt zich een bufferruimte van 50.000 liter water die we voor de pluk op 1 graad koelen. Wanneer we de warme peren in de pluk binnenbrengen, zetten we de douche op en 's morgens zijn die peren 1-2 graden binnen in de peer. Het zijn deze projecten zoals die van Mark waar de jury naar op zoek is. Dus bij de uitwerking van een vernieuwend idee vind ik het belangrijk dat er eerst gekeken wordt naar het probleem dat op tafel ligt. Is dat wel echt het probleem waar het om draait? Dat ook te toetsen met andere mensen binnen en buiten uw organisatie. Daarna te zeggen van dit zou een mogelijke oplossing zijn en van daaruit een plan op te stellen, heel gestructureerd van dat zijn de stappen die we moeten ondernemen om naar de oplossing toe te werken. Het is heel belangrijk voor land- en tuinbouwers om een project in te dienen wanneer zij bezig zijn met innovatie. Het is ook voor hun heel belangrijk en zij zijn daar ook wel dagelijks mee bezig met innovatie. Dus wanneer zij ideeën hebben, dat zij dat dan ook naar voren brengen om ook te kijken hoe dat idee ook werkelijk uitgevoerd kan worden in de toekomst toe. Voor meer informatie over de Innovatie Award kan je terecht op deze website.